gewest Friesland. Dat had er een paar weken uitwest, maar we zijn nu weer om reportages te laten van het programma Van Gewest tot Gewest. En we zijn nu rond mei, november. Daarna krijgen we een winterpauze en dan gaan we wel los 4 mei gewest Friesland. Want we zijn ongelooflijk volle reportages maken. Terug onder oren Johan van der Zee, want hij is de Friese man die reportages van gewest tot gewest maken. Wist u ongeveer hoeveel als het maken heeft? Zo'n 100 wil ik of zo. Verschrikkelijk, ja. Ja, in het begin de eerste jaren maken ze het elke week in. Ja. Dus dan gaat het uit. Ja. En later waren ze langer en dan werd het wat minder, maar een heel soort. Ja. We hebben nu 2 reportages. De eerste is in 1973, dan praten we over de PC. Ja. Eigenlijk, je had net zo dat je naar een sportevenement ging, maar in die tijd wie het dan net zo dat de PC echt sport was. Nou, dat weet ik net. Het was wel sport, maar er waren echt dingen omheen. Ja. Meester Bielsma, de voorzitter van de permanente commissie, dat wie een soort de goal. Dat wie het begin van de PC, de tastspraak van meester Bielsma. Nou, dat was een preek. Ja. En ik hier, want ik kom uit de keerzoeken, dus ik hier altijd wel naar de PC. Ja. Dus ik wist daar ook wel van. Ja. Ik vond dat prachtig. Ik vond het hele bijzondere man. En doet hij voor hier, toen hadden we een reportage voor hem maken. Ja. En dat jij er echt bij de PC. Dat jij dit bij de PC, ja. Nee, maar ik bedoel, Jos Schouwer Boer, die de prijs krijgt, zeg maar zeggen. Maar keert ze op hemzelf, kerst net goed zien laten natuurlijk. Konden wij dus net goed zien laten, maar in een camera, daar had Jim als omroep, Jim zegt, ja, de PC is nou, ik ging er net meer heen omdat ik het op de televisie ging kijken. Oké, dus wij moeten weer opgehouden. Nou ja, dat weet ik net. Ik vind dat, ja, het is heel leuk om het te wijzen, maar dan, ik had hier een tribuneplak of zo. Maar nee, ik zit het nou even tussen. Ja. Laten we maar eens even zien naar die reportage uit 1973. Het oorskiën van notaris Bielsma Hassavirus als voorzitter van de PC. Jazeker. Weet de heer Adema. Deze politie die wil graag even de route weten die wij juist reden. Dames en heren, dat is, ik vrees je dan altijd, geen els meer heren. En dan komt het verhaal dat ik al jaren hetzelfde zeg. Een dominee zei 52 keer in het jaar hetzelfde. Waarom zou ik nou net eens een keer vaker mij hetzelfde zeggen als er hier tussenin leidt? Er is niks op zin. Wat fijn dat we bij elkaar binnen. Ik ga juist doe het lotje in Iepen waar heb ik zijn. Waarom zitten we hier eigenlijk al jaar? We hebben al jaar een tik te pakken. Een tik van deze dag die te goed om de orde is. En dat zal 70 mensen. We heren erbij. Alle jaar. Ik geloof namelijk in de eerste plaats dat het de kwaliteit van de heer Bijlsma is, die als volksredenaar precies weet wat er in die groep, die massa die daar voor hem staat en die daar op het punt staat om naar de PC te gaan, wat er eigenlijk onuitgesproken leeft. En datgene wat er leeft, dat geeft hij zelf min of meer à l'improviste met het woord weer. Zodat u dus eigenlijk krijgt een soort wisselwerking tussen degene die spreekt en de grote schare die daar luistert. Dit publiek is een mij bekend publiek.
kan natuurlijk niet iedere man identificeren, maar het type publiek dat er is, dat ligt mij. Weet ik wat het is. Ik heb bijvoorbeeld gezegd, er zijn havenarbeiders uit Harlingen. Er is namelijk een scriptie gekomen dat is van Johannes Westra, dat is een bekend kaatser, toen hij op de kweekschool voor onderwijzers was. Die heeft kunnen constateren dat 60% van onze bezoekers moeten toestemming hebben, licentie van hun patroon om hierheen. Dat betekent dus ook dat het een echte volksdag is. Het wet onderhoudt u geestelijk. Wij binnen bij elkaar. Als wij het wet gaan vieren. Ik weet net, de Bargen. Ik weet net of de heer minister van Sociale Zaken al in uw midden is. Meneer Boersma, ben je daar al? Is hij daar? Ja. Ja. Hij komt eraan. Meneer Boersma, ik wil jou eerst maar in. Hij komt ja. Meneer Boersma, welkom in uw midden, meneer. Maar ik zit hem hoor. Ja, natuurlijk. Vrienden, meneer Boersma gaat zitten. Ze staan open voor alle onzin of zin die ik debiteer. Ze staan open. Ik werd met applaus ontvangen. Dat is nog nooit gebeurd. Dat is natuurlijk ter gelegenheid van de laatste spreekbeurt die ik daar vervulde. U vraagt mij wat ik daarin zie. Mijn vader was ook lid van de PC, jaren geleden, van 1893 tot 1909. En er was bij ons in huis maar één feestdag, één dag der dagen, zoals ik gezegd heb. En dat was deze dag. Weken tevoren leefde je daarna. Deze sportgebeurtenis, die vercommercialiseert een beetje. Er komen reclameteksten op de shirts. Bent u niet bang dat het toch langzamerhand gewoon gaat verdwijnen, dit soort? Ik geloof zonder meer dat ondanks die dingen die u noemt, hè, die reclames en misschien wat er verder bij komt, maar dat het wezen van die hele zaak niet raakt. Dat het aan de buitenkant blijft zweven en dat wij toch in wezen een volks- en amateuristische sport zullen houden in de goede betekenis van het woord. Dat geloof ik. Met alles wat er op het ogenblik ook omheen gebeurt. Met alles wat er op het ogenblik omheen gebeurt, geloof ik dat dat zo in de hele volksbeweging is verankerd, dat dat niet door een of ander bordje zou kunnen worden weggevaagd. Het is een dag van traditie. Traditie heeft met trouw te maken. En trouw heeft met liefde te maken. En als een Fries even iets ergens van houdt, dan houdt hij vast. Het Friese volk is sentimenteel aangelegd in de goede zin van het woord. Deze dag heeft te maken met eert uw vader en uw moeder, dat het u wel gaat. Daarom zit er in deze dag een ethische betekenis. En als, u laat mij maar even doorpraten. En als Piet de Jong, die verleden jaar als opslager, Roersma weet er alles van. Piet de Jong uit Wommels, jongen van 19 jaar, toen nog of 20. En als hij s'avonds thuis komt, dan luiden de kerkklokken. Overal worden de vlaggen uitgestoken. Daar zit in deze kaartdag een diepere betekenis.
Ik geloof dat het kaartspel zich aanpast bij de structuur van de Friese mens en de geest. Waar gebeurt het dat ze van 's morgens 10 tot 's avonds 5, 6 uur, 7 uur soms naar hetzelfde spel zitten te kijken, met een korte pauze daartussenin. Je kunt er ook allerlei beschouwingen over houden. Je kunt zeggen dat heeft iets met de arbeid in de zware Friese klei te maken. Ik heb er misschien, laat ik het negatief zeggen, geen schade aan gedaan. Maar het Friese volk zelf grijpt deze dag aan. Die grijpt die dag aan als een dag van het gemoedsleven. Bekend is, ik klets maar even door. Ja? Bekend is dat in de oude tijd waren er geen vakantiedagen voor de arbeiders, geen vrije dagen. Dan bedong men bij de boer als voorwaarde. Ik moet op Kaatsdag naar Zwaneke. Ja. En dan gaat dat mooie verhaal van Jan van der Meij. Dan gaat daar op een Kaatsdag. Bij Veldrum staat een oude arbeider met de griep te werken. En die moet ook werken. Hij weet dat hij werken moet. Hij heeft daar nooit een beding van gemaakt. De boer is naar de gaaspartij en hij is achtergebleven. En dan ziet hij daar die stroom van mensen langs de weg gaan naar Zwaneke. En dan steekt hij opeens die griep in de grond. En hij zegt, joe, het verpof ik het. Joe, het ging venster. Hij waagde daarbij zijn bestaan. Vandaag vertik ik het. Ik ga naar Zwaneke. Mooi verhaal is dat allemaal. Hè? Ik meen dat het de bedoeling is dat u de medailles ook kan uitgereikt. Ja, dat is keurig. Wat je aan de show, dat had keertsen, dat doe je heel lang, zeg ik altijd, keertsers. Want die keertsen is maar 15 jaar. En daarna ben ze nog 40 jaar of 50 jaar ben ze in de belangstelling. Hè, Ja. Het wordt een nostalgisch karakter, de keertsen. Het is een cultuur. Het is ja. En daar past het samen als Bildsma. Die passen daar prachtig. Ja. Je had nooit West aan IN West bij de PC. Nee, dat zijn altijd meer de technocratische figuren. Dat is, dat zou je kunnen Hanna maar vertellen. Ja, goed. We gaan squallen naar de Sociale Academie in Ljouwert. Hele merkwaardige reportage als het maken van een staking bij de Sociale Academie. Ja, ik weet er net zo'n soort meer van. Maar die Sociale Academie die weer er. En dat soort de universiteit worden in Friesland. Iedereen toch, dan moet toch een keer een universiteit komen. Nou, doe desondanks bij een reportageformatie en doe weer een soort van staking. Ja, en dan weer een spandoeken en daar ga je dan heen. Daar ga je in. En dan wordt het eigenlijk nice. Ja, bitsie. Ja. 1976, de Sociale Academie in Ljouwert. Bezuinigingen nee, onderwijs ja. Bezuinigingen nee, onderwijs ja. Bezuinigingen nee, onderwijs ja. Bezuinigingen nee. Het onderwijs is een van de meest elementaire voorzieningen in onze samenleving. Een politiek die de afbraak van het onderwijsspel voorstaat, moeten we pertinent afwijzen. Leeuwarden heeft het gemerkt. Het is universiteitsstad geworden. Door allerlei financieel knibbelwerk van hogerhand, wel niet zo uitgebreid als 9 jaar geleden, toen de plannen geboren werden, was gehoopt. Maar toch is er nu een subfaculteit van de Sociale Faculteit van de Rijksuniversiteit Groningen gevestigd. Het wordt nu duidelijk wanneer de onderwijswijsheren inderdaad andere bedoelingen hebben met het onderwijs. Onderwijs ja. Bezuiniging nee. Onderwijs ja. Bezuiniging nee. Onderwijs ja. Bezuiniging nee. Onderwijs
Weer andere financiële knibbelarij was de reden dat er op de dag dat staatssecretaris Klein van Onderwijs en Wetenschappen deze op welzijnsvraagstukken gerichte opleiding kwam openen, al een studentendemonstratie was. Hier in Leeuwarden wordt getracht een samenwerkingsvorm en integratie tot stand te brengen tussen een meer praktisch gerichte hbo-component en de meer theoretisch gerichte component, respectievelijk Agogische Academie en de experimentele studierichting. Wellicht kan door deze samenwerkingsvorm en integratie een bijdrage voor de oplossing van juist dit probleem worden gegeven. Dames en heren, ik wens u allen alle succes en verklaar graag het Sociaal Hoger Onderwijs voor Friesland voor geopend. Dank u wel. De Agogische Academie Friesland in Leeuwarden bestaat al vanaf 1973. Ze is gevestigd in een oud bejaardenhuis in de Hania-steeg. Een agogische academie is gewoon een sociale academie. De naam agogisch geeft alleen wat beter aan dat de studie gericht is op het begeleiden van veranderingsprocessen in de maatschappij. Die naam gaat verdwijnen. Waar leidde die agogische academie voor op? Die leidde op en leidt nog op voor de diploma's Sociale Academie, met name de diploma's Cultureel Werk en Maatschappelijk Werk. En sinds 1 augustus van dit jaar is daar ook de opleiding opbouwwerk aan verbonden. Ik zei een beetje met opzet, waar leidde die tot op? Want ik heb de indruk dat nu de nieuwe opleiding erbij gekomen is, dat het afgelopen is met de Agogische Academie. In zeker opzicht wel. Hij houdt op los van al het andere bestaande aparte opleiding te zijn. Hij wordt geïntegreerd in de opleiding van de sociale faculteit die hierbij komt. Maar hij loopt wel uit op de einddiploma's cultureel werk, maatschappelijk werk en opbouwwerk. Of afgestudeerden na 4 jaar ook een plaats zullen vinden in de noordelijke provincies of in Nederland, dat is natuurlijk erg moeilijk te zeggen. Maar wij verwachten dat de studenten die wij afleveren en de kundigheden en de gevoeligheden die hier ontwikkeld zijn, juist ook vanuit die geïntegreerde opleiding, dat het veld daar behoefte aan zal hebben. Dan hoop je natuurlijk wel dat staatssecretaris Meijer de vacaturestop inmiddels heeft opgeheven, want anders zullen er zeker werklozen zijn. Maar ik dacht dat dit type opleiding erg wenselijk was, ook voor het welzijnswerk. De volgende situatie betreft een echtpaar en ik zal het even voorlezen. Hoewel beide partners ervan overtuigd zijn dat ze op geen enkele wijze bij elkaar behoren, willen ze dit toch doen omwille van de kinderen. De vraag aan u is hulp om een draaglijk leven te leiden. Wat ik van u zou willen vragen is het volgende. U gaat zo meteen in 3-tallen uiteen, waarbij u standpunten formuleert in de zin van nou, ik zou aan deze opdracht absoluut niet beginnen, of dat u zou zeggen van ik geef het advies om te scheiden, of ik geef het advies om bij elkaar te blijven, wat dan ook. Wij doen iets wat verder in Nederland niet voorkomt, namelijk universitair onderwijs en hoger beroepsonderwijs echt in 1 instelling bij elkaar brengen. Dat betekent dat 2 groepen van mensen die de middelbare school verlaten, dus bij elkaar komen. De een die komt in een universitair stuk onderwijs, de ander in een sociale academie. Maar het onderwijs is voor een groot stuk gemeenschappelijk. Aan het eind komen ze er ook weer apart uit. Het is goed om dat in de gaten te houden. Van de ene kant halen ze een doctoraal diploma, van de andere kant halen ze een diploma van een sociale academie. Maar als studenten werken ze voor een groot stuk samen en ook de docenten organiseren samen het onderwijs. Een van de grote voordelen is daarbij dat ze in hun studie hebben leren samenwerken, samen praten, samen denken met mensen uit het welzijnswerk. Die ze ook later in de maatschappij zullen tegenkomen, waar ze later ook een stuk werk samen mee moeten doen. Het komt op dezelfde manier. Het is logisch dat je de eerste situatie goed bekijkt voordat je een mening. Die mensen die komen dan met zo'n duidelijk standpunt. Nou, dat vind ik een beetje. Leeuwarden is universiteitsstad geworden.
Heel bescheiden nog, het verlangen naar meer studierichtingen bestaat. De commissaris van de Koningin sprak bij de opening al over een literaire faculteit in Leeuwarden. Als we weer 10 jaar verder zijn, weten we waarschijnlijk meer. Ze willen bij elkaar blijven om die kinderen. Heel aparte verhaal, hè? De jeugd weer toch oors als nou. Denk ik, Ja. had ik het zo'n shock. Oren ideeën, oren doelstelling, oren interesses. Ja, maar de komst bij zo'n verhaal thuis en dat is het dan. Dat maakt het gewoon, dus zij zo'n minuten van en dan is het klaar. Dan is het klaar. Ja. Zeker in dit geval. Denk ik net via de Roenij, wat dan ik. Nee, en het is eigenlijk geen succes worden. Die hele sociale academie, of wordt het maar hier. Het zou een mengvorm worden tussen maatschappelijk werker en sociologie. En nou, daar hadden porteuze scripties daar een rol spelen. Met Martin van Amerongen nog een soort geschreven had. Het is, in Russisch is het eindigen. En er is nou weer wat aan de gang, weer een nieuwe vorm van universitaire opleiding. Maar, ik vind het wel een mooie uitdrukking, porteuze scripties. Ja, zo nemen ze. Daarbij komen we dan aan het eind van het programma Gewest Friesland. Dat ieder takkenweekend weer met meer reportages uit van Gewest tot Gewest. Tot een dag.